Welkom dames en heren bij een gloednieuwe vlog. Mijn naam is Julia en sorry dat ik nu geen video's upload. En ik ga zaterdag of zondag op vakantie en een beetje voorbereid, dus ik kan niet veel uploaden. Ik maak 1 vlog in vakantie. Het zijn 2 vlogs achter elkaar. En ik denk 3 vlogs, want ik ga denk ik nog een... Dit is mijn eerste vlog dan. Dan ga ik ook mijn spullen klaarmaken en dan ga ik denk ik een vlog maken. En als ik daar ben, 1 vlog, misschien 2. Goed, voor je weet, het is alleen maar leuk. En like mijn kanaal en like alle video's en abonneer op mijn kanaal. Zou ik heel fijn vinden. En als ik een paar abonnees heb, als ik iets meer dan als ik op middelbaar zit, dan ik misschien al meer abonnees krijg en dan kan ik misschien een wedstrijd doen als ik 1000 abonnees heb, dat ik dan mijn make-up ga opdoen of zoiets. Iets heel geks. Weet ik niet wat dan. En ik hoop dat jullie deze vlog leuk vonden. Ik denk het niet, want dit is een heel korte vlog. GTA komt er binnenkort weer op. Ik denk niet. 1 week kan ik helaas niet iets erop zetten, want dan heb ik voetbalweek. Dat is heel leuk. De laatste week van vakantie is dus een week daarna. En dan zou het toch KVW zijn, dus had ik misschien ook niks kunnen uploaden. Maar jawel, want de KVW gaat niet door. Ik vind het leuk en ook weer niet leuk. Ik vind het leuk omdat kan ik vloggen. Ik vind het niet leuk omdat ik graag met KVW wil meedoen. En like deze video en abonneer op mijn kanaal. Bedankt voor het kijken.